de hand is. En zoek jij maar een andere vrouw. Als jij geheimen van me hebt, heb ik haar niks meer te vertellen. Want jij een keer nog Joost weten. Mijn moeder heeft gelijk gehad. Je verbergt het voor me. Daarom bracht je ook die bloemen mee. Omdat hier in huis iets bijzonders staat te gebeuren. Iets bijzonders? Ja. Hier? En waarom weet ik dat dan niet? Omdat meneer geheimen voor zijn vrouw heeft. Omdat meneer een dubbel leven leidt. Nou nog mooi. Dan leid ik ook al een dubbel leven. Het gaat helemaal niet over mij. Het gaat over opa. Opa? Ga je die oude man ook al in je achterbakse handelingen betrekken? Dan ben je laf. Ik betrek opa nergens in. Maar opa betrekt mij erin. Ik zal het je maar vertellen. Opa heeft de hoofdprijs gewonnen in de voetbalpool. 50.000 gulden. 50.000 gulden? In wat? In de voetbalpool. 50.000 gulden. Jouw opa, jouw bloedeigen opa heeft gegokt. Heeft zich aan het spel overgegeven. 50.000 gulden? Ja, heeft jouw opa verdiend met gokken. Met goed geld en kwaad geld smijten. Met gokken. Waar complete gezinnen aan de gronden gaan. Met gokken. Schamen moest hij zich. Schamen. Schamen? Schamen? Ja. Een oude man die zomaar 50.000 gulden weet te winnen, terwijl jij nooit iets anders binnen weet te brengen dan je armoedige salarisje? Jij moest je schamen. Neem een voorbeeld aan opa. Die man heeft meer verstand in zijn pink dan jij in je hele lichaam. Maar wie? We gaan toch gewoon... Initiatief moet je hebben in het leven. Dat heb jij nooit gehad. Opa wel. Dat zie je. Oh, 50.000 gulden. Dat moet ik zelf moeten vertellen. Zie. Nou, maar keert het er nog maar naar dat schoonmoeder straks zegt. Dat ze altijd al heeft gezegd dat gokken met verstand iemand er bovenop wil helpen. Waanzinnig word ik hier. Een gekke huis in het. Nou, daar zit de beste kerel en neemt een bakje. Meneer Haag, heel graag. Had ik net even een halve ton aan de deur ontvangen? Kom jij me vragen om een boterham? Oh, een halve ton? Dus meneer doet in vaat. In wat? In vaten. Nee. In bankbiljetten. Ik heb er net even de voetbalpool gewonnen. 50.000 pop. Ja. U bedoelde 50.000 Nederlandse gulden? Dat zei ik, ja. Dat zei ik. Ah, een aardig zakcentje voor zo'n oude man als ik ben. U bedoelde, u zei een aardig zakcentje bedoelde u toch? Dat zei ik, ja. Dat zei ik. Ah, wat is geld? Slijt ter aarde. Een sigaartje? Oh, graag, meneer. Eens even kijken.
niet. En dat we ze nog wel lang mogen krijgen. Het lusten zal wel gaan. Ja, het lusten zal wel gaan, ja. Ja, moet je luisteren. Had ik vanmorgen ook een goeie, zeg. Zo. Dan vond ik me vanmorgen een tientje op straat. Maar, jongen. Ja, nou, en dat heb ik gelijk weg opgemaakt. Was nou geld? Niks. Slijk, Zo is het. blubberde raden. Zo is het. Kom, we zullen even naar mijn kamer gaan. Ik heb nog een lekker kippenpootje uit de ijskast gestolen. Heb ik onder mijn bed verstopt. Gaan we even lekker opwekken. Ja. Ga je mee? Ja, en dat je me danken, jongen. Willy, het ruikt hier naar sterke drank. Ik denk dat die man van jou opa weer heeft geprobeerd op het slechte pad te brengen. Maar dan moet jij het uitscheiden met Jas deze oude schuldgever. Wees blij dat opa zijn grote prijs gewonnen heeft. En hou nou eens op, zeg, wat een kleinzielige fit. Kleinzielige fit. Ja, kleinzielige fit, ja. Dat jij niet zo handig is als opa, dan kan hij zelf ook niks aan doen. Is nou eenmaal zo. Mijn vader, jouw opa, die verdient tenminste wat. Wat brengt jouw man thuis? Recht op pensioen als hij 65 is. Maar dat is onzin. Jan heeft energie genoeg. Maar u weet net zo goed als ik dat Jan een hekel heeft aan gokken. Dat had u ook. En ik ook. En daarom hebben we afgesproken nooit te gaan spelen of te gokken. Jouw vader, hè, die 19 jaar geleden naar de kapper ging, die gokte ook. Maar die vermiddelde nooit wat. Dat was een kruimelgokker. Maar opa, die wint 50.000 gulden. Ja, dat kon die slappeling van mij niet. En die van jou zal dat ook nooit kunnen. Maar dan moet je stoppen. Jan is geen slappeling. Dat vader 19 jaar geleden naar de kapper ging, daar kan Jan ook niks aan doen. Jan doet zoiets niet. Laten we een voorbeeld nemen naar je opa. Die is zo oud, maar wint toch nog een kapitaal op de voetbalstoel. In een voetbalpool, bedoelt u. Willy, hoe zoiets heet, dat interesseert me niet. Je opa, hè, die deed het toch maar. Hij redde ons van de hongerdood. Nou, u begint toch wel heel erg te overdrijven. Alsof je hier ooit iets tekort gekomen bent. Nou, laten we niet spreken over tekort. Maar afwisselend een balletje gehakt en een vliesje uitgepiekerd spek. Nou, dat is toch geen wilde. Maar u bent onuitstaanbaar. En wat zeg jij? Mijn dochter, waar ik mijn hele leven voor gewerkt heb. Zeg, wat is dat voor waanzin hier in huis? Er loopt over het zolder een soort met oude borstneden. En die zegt die een vriend van je opa is. Ik weet er niks van jou, eerlijk niet. Maar ach, je weet hoe eigenaardig opa soms is. Ach, mensen die een halve ton bezitten, hebben zo nu en dan hun eigenaardigheden. Maar hij ruikt wel als een druimfabriek. En loopt daar nog te zingen van, en dat er me toch de jongens zijn. Nou, dat gaat me toch een beetje te ver. Weet je wel zeker dat die man de waarheid spreekt, Jan? Misschien is het wel een inbreker. Ja, iets nieuws, een zingende inbreker. Jouw opa is een sociaal voelend mens. Zal wel een van zijn gasten zijn. Nou, mooie gasten. Ach, iemand die een heel gezin onderhoudt, kan zich veel permitteren. Dat is het toffe. Wie een heel gezin onderhoudt, die brengt hier het hele geld binnen. Dat armoedig een beetje tot op heden. Jij, ja. Maar wie brengt er hier een halve ton in huis? Luister, ik blijf kalm. Heel kalm. Ja, zwijg. Maar u moet niet steeds op hetzelfde aandeel blijven hameren. Jan heeft dag en nacht voor ons gewerkt. Zonder 1 cent vergoeding. Nou, wat er hoor. Opa heeft dood eenvoudig stom geluk gehad. Op het gebied dat we allemaal verachten. Gokken. Als jij dat zo veracht hebt, dan moet je later ook niet proberen van hem te profiteren. Wie? Koop een petboek en zoek in op hoeveel jij krijgt voor het vermoorden van een schoonmoeder.
Vooraanstaand, ja, als er iets te halen valt. Dus de werkelijke winnaar is hier niet bij? Nee, dat zijn de familieleden bij wie hij in huis is. Ja, de werkelijke winnaar loopt boven over de gang te zingen van. En dat we toffe jongens zijn. Samen met een vriend uit Veenhuizen. De man is dus een man, een winnaar uit een vooraanstaande familie. Met vrienden uit alle lagen der bevolking. Dat alle lagen der bevolking, hè, daar mag je wel een streep onder zetten. Dubbel. Heeft een van u al enig idee wat de prijswinnaar met de prijs gaat doen? Volgens mij wat hoofdzakelijk besteed aan experimenten op het gebied van ruimtevaart. Ah, de verovering der sterren. Nee, het sterretje zien. Oh, u gaat het over ruimtevaart, meneer? Ja, daar besteden ze geld aan. Ruimtevaart, drank en als hij dan te veel op heeft, dan gaat hij zweven en dan heeft hij de ruimte nodig. Ach, je hebt altijd mensen die een oude man zijn borreltje op zijn tijd misgunnen. Bang dat ze later niet genoeg zullen erven. Borreltje op zijn tijd, hij heeft het daar zo druk mee dat die tijd hem kort komt. Nou, maar schaal eens uit. Een rare gepraat. Daarom kan straks geen touw meer aan vastknopen. Oh, dat gaat best hoor. Wij journalisten hoeven maar één keer iets te horen en het staat erop. Ja, dat zou mij een mooi stukje worden. Gaat er nog even bij zitten, juffrouw Bertha? Graag. Een koffie thee gaat wel niet waar, maar hoe zegt u dat wel? Bij opa niet. Over waar geen alcohol in zit, is voor opa vergif. Opa, de enigste prijswinnaar is een man van karakter, juffrouw Emma. Ja, een beroerd karakter. Maar hij heeft het dan maar. Maar opa is niet de enige prijswinnaar, hoor. Er zijn er namelijk twee. Dus die 50.000 gulden moet ook nog eens gedeeld worden. Nee, de prijswinnaars krijgen ieder hetzelfde bedrag. Maar ziet u, het is allemaal nogal snel gegaan. En u ziet dat ik de eerste ben. En de namen van de prijswinnaars zijn nog niet bekend. Maar ik heb het adres hier kunnen bemachtigen. Sorry, het schiet me even te binnen dat ik even heel dringend moet bellen, ja. Ah, geef u mij nog 1 minuutje. Ik hoor zo dolgraag de mening van iedereen hier in huis. Nee, echt, ik moet heel snel even bellen. Oh, en als ik het nou heel lief vraag? Straks komt hij weer met een bosje bloemen thuis. Ik heb straks een primeur voor uw krant. Getergde schoonzoon mishandelt zwaarzinnige schoonmoeder. Rouwenslaan, hè, dat kan je. En weet jij waarom? Omdat ik mijn ogen niet in mijn zak heb zitten. Omdat ik zie hoe er hier geflipt wordt. Maar mevrouw, maar u bent helemaal buis. Dat kan wel zijn, maar het gaat hem centen kosten. De bloemen zijn duur tegenwoordig. Let u maar niet op haar hoor, met een mens valt niet te praten. Zei mijn man ook altijd. Nee, 19 jaar geleden, en toen ging hij naar de kapper en is nooit meer teruggekomen. Ja, schrijft u dat maar niet op hoor. Als die arme stumper zou horen dat ze nog in leven is, durft hij alleen nog maar over straat met een rubberen masker. dat had hij niet nodig. Hij was zo alleenlijk genoeg. Maar zeker de enige die nog kon krijgen. Ik? Ja, Aan iedere vinger 10. zo, dan wonen jullie vlakbij een oude mannenhuis zeker. Dus u denkt dat opa zal ik maar zeggen heel gelukkig is met zijn eerste prijs? Dat hoeft u te vragen, dat kunt u wel horen. En daarom drinken wij. Zo, is er visite? Ja, dit is juffrouw Pemma van de Nieuwscourier. Een journaliste. Om u te intervieweren. Op mij te wachten. Oh, te interviewen. Ja, dat bedoelde schoonmoeder ook hoor. Maar ze kon het alleen niet onder woorden brengen. Nou, schrijf je maar op dat ik gek ben op je neighbor die niet zo scherp is. En mijn vriend ook. Uw vriend? Waar is die vriend van opa? Ja, die is bezig de trap af te komen.